Een samenleving waarin het verboden werd om te zingen. Waarin we in het belang van de volksgezondheid niet meer naar de sportschool mochten, maar nog wel naar McDonald's. Een samenleving waarin kleine kinderen wordt geleerd dat zij een potentieel gevaar zijn en afstand moeten houden van hun ouders en grootouders. En dus verantwoordelijk zijn gemaakt voor de veiligheid en bescherming van ouderen. Terwijl kinderen juist moeten opgroeien met het idee dat zij door volwassenen beschermd worden. Een samenleving waarin gisteren een nieuw dieptepunt werd bereikt, toen duidelijk werd dat ook onze kinderen, soms nog maar net 12 jaar oud, zullen worden onderworpen aan de experimentele gentherapie die aan de man wordt gebracht onder de misleidende en eufemistische aanduiding vaccinatie of prik, want dat klinkt zo lekker vertrouwd. En voorzitter, al deze... Meneer Meijer, u weet heel goed dat McDonald's open was en de sportscholen dicht. Betekent dit dat u vaste klant bent bij McDonald's, dat u het zo zeker weet? Kinderen mogen worden gevaccineerd, maar dat is vrijwillig, zoals u weet. Helaas doet het Forum voor Dood net of het een dwang is. Deze ellende is gebaseerd op die aanname dat corona tot de meest gevaarlijke ziekte behoort, dat dit virus de A-status verdient. Maar is dat eigenlijk wel zo? Nou, meneer Meijer, of dat inderdaad ook zo is, of dat die erge ziekte een A-status is, ik heb wat voor u opgezocht. Ik zal het tabelletje even bijvoegen. Als je kijkt naar andere ziekten uit die groep A, bijvoorbeeld ebola, MERS, pokken en SARS, dan valt al direct op dat corona een hele vreemde eend in de bijt is. Die andere ziektes die ik net noemde, die hebben sterftecijfers van 50%, 35%, 30% en 11%. En toen corona op 28 januari 2020 werd aangemerkt als A-ziekte, toen werd dat sterftecijfer geschat op 3%. Dus meneer Meijer, een A-ziekte zou minstens 30% doden moeten hebben. Lijkt me een beetje onlogisch. Dat het dodental naar beneden bijgesteld is in Nederland, dat komt niet omdat het een licht zomergriepje is, zoals u wilt beweren. Maar dat komt omdat er diverse maatregelen zijn ingevoerd die het Nederlandse volk in zijn totaliteit behoorlijk goed naleeft. En inmiddels is dat al bijgesteld naar 0,15 tot ten hoogste 0,23%. Nou, meneer Meijer, u hebt net de tabellen gezien en die liegen minder dan u. Maar dat het dodental naar beneden loopt, dat komt louter door de vaccinatie die u zo bekritiseert. Dus waar in januari 2020 zo'n A-classificatie eigenlijk al heel erg aan de strenge kant leek te zijn, is dat nu werkelijk absurd als je kijkt naar die sterftecijfers. Sterker nog, het sterftecijfer van corona is beter vergelijkbaar met het jaarlijks terugkerende griepvirus, waar het sterftecijfer wordt geschat op 0,5%. Wel, meneer Meijer, u weet vast wel dat er een aantal maatregelen genomen zijn en die zijn er allemaal voor om te zorgen dat het virus verdreven kan worden. Laat men deze maatregelen achterwege, dan krijgen we weer een enorme explosie zoals we een aantal weken geleden ook hebben gezien. En dat wilt u kennelijk graag. Of lager. En nu zegt de minister, ja, je moet niet alleen kijken naar sterftecijfers om te bepalen in welke groep zo'n virus moet worden ingedeeld, maar naar het algehele gevaar voor de volksgezondheid. Dus ook naar de wijze van besmetting, de snelheid van besmetting, de druk op de zorg. Nou, meneer Meijer, het lijkt me redelijk te veronderstellen dat er hele grote druk op de gezondheid ontstaan is. En het tekort aan IC-bedden. We hebben zelfs patiënten naar Duitsland moeten vervoeren omdat ze zelf geen IC-bedden meer hadden. Maar ook als we die criteria erbij pakken, dan is corona in alle opzichten vergelijkbaar met de gewone seizoensgriep. Zoals nota bene het RIVM zelf ook nog erkende op 25 februari vorig jaar. Want er wordt wel eens gezegd dat wij corona bagatelliseren en vergelijken met een griepje.
Maar dat is niet het geval als mensen in het dagelijks spraakgebruik spreken over een griepje. Dan hebben ze het doorgaans over milde verkoudheidsklachten, een beetje hoofdpijn. Maar corona kan natuurlijk een stuk erger zijn dan dat voor kwetsbare mensen. En wij vergelijken corona dan ook niet met een griepje, maar met de griep. Je hoeft maar naar de slachtoffers te kijken en dan bedoel ik met name de doden, de long-covid-patiënten en de ziekenhuisopnames om te weten dat covid toch iets meer is dan een gewoon seizoensgriepje. Daarbij zijn sinds jaar en dag middelen tegen griep voorhanden die niet voor corona voorhanden zijn. Dus dan is extra voorzichtigheid toch duidelijk geboden. Oftewel het influenzavirus. Net als corona is ook het influenzavirus een heel gemeen virus dat ieder jaar vele duizenden dodelijke slachtoffers eist in Nederland. En om de zoveel jaren is er weer een griepepidemie en liggen de ziekenhuizen bomvol met grieppatiënten. Bijvoorbeeld in het jaar 2014-2015, toen meldden zich bijna 2 miljoen mensen bij de huisarts met griepklachten en stierven er in 21 weken tijd 10.000 personen. Meneer Meijer, in 2015 duurde de griepepidemie 21 weken en dat was de langste griepepidemie sinds mensheugenis. Er stierven 10.000 mensen ongeveer. De huidige corona-epidemie duurt al meer dan anderhalf jaar en we zijn nog lang niet op het eind. Het aantal slachtoffers is schrikbarend hoger. Aan de griep. Ook het jaar 2017-2018 was een zeer heftig griepjaar met in 4 maanden tijd meer dan 16.000 ziekenhuisopnames. En een oversterfte van ruim 9000 mensen in 18 weken tijd. Ook toen moest de reguliere zorg worden afgeschaald. Patiënten moesten naar andere ziekenhuizen worden verplaatst. En zorgmedewerkers draaiden overuren, gewoon vanwege die griepepidemie. Meneer Meijer, u gaat eraan voorbij dat we voor griep allerhande middelen hebben om dit te bestrijden. Het kan zijn vaccinatie tot aan huismiddeltjes. Voor corona hadden we tot voor kort niets. Dat mensen zich niet hebben laten vaccineren tegen griep, dat is natuurlijk hun eigen verantwoording. De middelen zijn er. Dus ook in dit opzicht is het afgelopen jaar helemaal niet zo uitzonderlijk. En ook in dit opzicht is het afgelopen jaar heel vergelijkbaar, heel goed vergelijkbaar met een jaar waarin een normale griepepidemie heerst in ons land. Eigenlijk het enige verschil met een gewone griepepidemie is die extreme hoeveelheid angst die ons wordt aangejaagd, de hele dag door. De ziektecijfers zijn een beetje afwijkend, meneer Van Meijeren. Je hoeft alleen maar te kijken naar het feit dat er bij lange na nog niet iedereen is gevaccineerd die het wel graag wil. We weten, het Forum voor Dood wil niet gevaccineerd worden en die doet er ook alles aan om iedereen zich te laten onthouden van vaccinatie en doet dit met allerhande middelen, waar we inbegrepen dat de vaccinaties besmet zouden zijn met DNA en dat we na vaccinatie allemaal een trouwslaafje van de overheden zullen worden, waarbij jullie even niet vertellen dat het verhaal over de hele wereld gaat. Een aantal stomzinnige idioten, zoals het Forum van u, er alles aan doet om het vaccinatie te voorkomen. En u vergeet ook bewust de medewerking van die lange neuzenmedia, die totaal nergens op slaan, leugen op leugen stapelen, maar die de aanhang van u heel erg graag wenst te horen. Overal waar we komen, op straat, in winkels, overal zien we mondkapjes, kuchschermen, matrixborden, verplichte looprichtingen en dan de media, van televisie tot de krant, internet. Overal worden we bestookt met corona, corona, corona. U hebt vast niet op de kleuterschool geleerd dat je met een onbekend virus beter een maatregel te veel dan te weinig kunt nemen. U haalt de media er al bij dat die slechts over corona spreken en dat is natuurlijk erg.
Dat is natuurlijk ook de reden dat hij samen met Adolf Baudet de Lange Neus Media aanprijst als zijnde de echte media. De Lange Neus Media is echter niets anders dan een stelletje computerfanaten die spannende verhaaltjes wil schrijven, terwijl de waarheid van hun berichten nul is. Ze hebben geen mensen in het land om iets te onderzoeken en zelf hebben ze daar geen tijd voor, want het Lange Neus verhaal moet gemaakt worden. Met dit gegeven kun je er zeker van zijn dat alles wat ze brengen onder de groep fantasie of leugens behoort. Zo ga je vanzelf geloven dat er een heel gevaarlijk virus heerst, terwijl als je kijkt naar die objectieve feiten, dan is daar helemaal geen sprake van. Maar als corona nou helemaal niet zo gevaarlijk is en vergelijkbaar is met de gewone griep, waarom dan toch dit vreselijke beleid met zoveel schadelijke gevolgen voor onze hele samenleving? U hebt net de tabellen gezien. Corona is niet te vergelijken met een normale griep. Zowel het aantal doden als het aantal zieken is veel hoger dan griep. En het vaccin wat inmiddels aanwezig is, moet nog uitgedeeld worden. Is het u wel opgevallen, meneer Van Meijeren, dat dit probleem over de hele wereld geldt? U wijst dan stevast op de Nederlandse regering dat die alles verkeerd doet en u alles goed. Maar over de hele wereld heeft men hetzelfde beleid in grote lijnen dan in Nederland. Ik durf te stellen dat u samen met uw Lange Neus Media alles verkeerd doet. En omdat u veel mensen tegenhoudt een vaccin te halen, zal de epidemie veel langer duren dan normaal de bedoeling had kunnen zijn.